Goedenavond, welkom. Straks het weekoverzicht van het nieuws in Zeeland. Maar laten we eerst kijken naar vandaag. Het Fletcher Hotel aan de Loskade in Middelburg is vanochtend overvallen. Een man dreigde met een mes en rende daarna met zijn buit het centrum in. Daar kon hij dankzij het doorgegeven signalement worden opgepakt. Het gaat om een 52-jarige man uit Terneuzen. Een deel van de buit en het mes zijn gevonden. De man is overgebracht naar een politiecel in Torentijd. Deze week werd Breskens geconfronteerd met nepnieuws. Het winkelcentrum hier achter ons zou verkocht worden om plaats te maken voor een AZC, een asielzoekerscentrum. Wel nee, zegt de eigenaar van de supermarkt, daar is helemaal geen sprake van. Nepnieuws dus. En bij dat nepnieuws zat ook een oproep om te komen demonstreren. Breskens lijkt er vrij nuchter onder te blijven. Zoals verwacht nam kennelijk niemand die oproep tot demonstreren serieus. Het bleef vandaag rustig in Breskens. De politie reed wat extra rondjes, maar tot een demonstratie is het niet gekomen. De meeste mensen reageerden nuchter. Dat hele verhaal is toch geen waar. Maar dat voor de camera vertellen, nee, dat doen ze liever niet. We hebben de supermarkteigenaar Ronald Lohman gesproken. We hebben hem gebeld. Hij had geen trek om voor de camera te verschijnen. En dat is wel logisch ook waarschijnlijk. Want het is hem allemaal niet in de koude kleren gaan zitten. Ze zijn bedreigd. Zijn zoon is bedreigd. Heel veel telefoontjes, heel veel mailtjes. En ze hopen dat de storm hier snel overwaait. De reddingsbrigade Schouwen-Duiveland heeft vlaggen geplaatst op de plek waar maandagmiddag een 10-jarig Duits jongetje werd gered uit drijfzand. Senior lifeguard Nathan hielp mee tijdens de reddingsactie. We kwamen hier aan nadat wij werden opgepikt door de meldkamer. Wij zagen toen een jongen tot ongeveer zijn dijen vastzitten in het zand. Vervolgens zijn we gaan denken hoe we dat kunnen oplossen, maar vooral ook zelf niet in dat zand terecht zouden komen. Dus we hebben onze planken gepakt die achterop bij ons op de auto liggen en ook een paar rijplaten, zodat we ons gezicht verdelen. Toen ben ik de brandweer, politie en ambulance op gaan halen om dan samen met hun de reddingsactie verder voor te zetten. De reddingsbrigade wist niet dat er op deze plek drijfzand aanwezig was. Nou, het kan zijn dat het al een tijdje hier ligt of al eerder in de zee is geweest. Of dat werkzaamheden ergens gewoon een verschil in stroming, waardoor het zand zich is gaan verplaatsen en nu bij ons aan de kust is terechtgekomen. Het drijfzand is alleen te zien bij laag water. Daarom worden er nu vlaggen neergezet. Ongeveer 2 uur voor, 2 uur na laag water, dan is vooral het stuk drijfzand zichtbaar en kun je daarin wegzakken. Burgemeester Jack van der Hoek heeft besloten geen waarschuwingsborden te plaatsen. De reddingsbrigade houdt de situatie de komende tijd extra in de gaten. Het Veerse meer kleurde vandaag geel en rood. Niet door algen, maar door nieuwe aanstormende leden van de reddingsbrigade. Ja, we doen vandaag het examen voor de lifeguard opleiding. De deelnemers gaan vandaag examen doen voor de lifeguard open water. Ja, ze draaien verschillende scenario's met een official, een examinator. En die gaan hun beoordelen of ze het goed doen en als ze klaar zijn voor het lifeguard vak. De 8 deelnemers die vandaag examen doen zijn zeer welkom. Want ook bij de reddingsbrigade is er een gebrek aan vrijwilligers. Sinds corona is onze pool wel wat geschrinkt in personen. We zijn nu gelukkig wel weer iets aan het opbouwen. Maar vrijwilligers blijft altijd een uitdaging bij vrijwilligersorganisaties als de reddingsbrigade Goes. De lifeguards staan niet alleen op het strand, maar doen ook de bewaking bij evenementen. Veelzijdig werk waar de deelnemers ook van genieten. Ja, ik vind het hartstikke leuk hoor. Echt heel leerzaam. En je bent weer met iedereen van de brigade. Dus het is altijd gezellig, altijd heel leerzaam. Maar moeilijk is het ook. Het moeilijkste is nog steeds de beslissingen nemen. Een keuze van een redding. Een keuze van een manier van hulp toedienen. En daaruit komt een resultaat. En is dat resultaat juist of kon het beter? Alle deelnemers hebben het examen gehaald. Hoek is op bezoek bij de kampioen van vorig jaar, Quick Boys, en verliest voor de 2e keer dit seizoen. In de eerste helft krijgt de ploeg van trainer Gerard de Nooijer al meteen een waarschuwing. Voorzet vanaf de rechterkant. En die wordt dan in buitenspelpositie ingeschoten. Nog steeds 0-0 dus. Hoek krijgt weinig kansen hier, een spaarzame. Maar die wordt uit de doelmond getikt. En dan in de tweede helft
valt wel de 1-0. In de 60ste minuut. Quick Boys breekt door. En dan is daar David Garden van dichtbij. Verschalkt Finn Murren, de doelman van Hoek, die weinig gepasseerd wordt. En niet veel later valt dan ook de 2-0. Opbouw over rechts van Quick Boys. Wout een Engelsman probeert weg te werken, maar dat lukt niet. Een mooi wippertje dan op Leonard ten Beste. Die zet voor. En dan gaat hij via Wout en Engelsman en Finn Murren over de doellijn. Ja, ze verwijten elkaar de fout. En Hoek verliest dus met 2-0. We begonnen vandaag met bewolkt weer. En deze bewolking kwam voor in de onderste luchtlaag van de atmosfeer. Dit is een foto die vanmiddag werd gemaakt bij Westkapelle. In de loop van de middag zagen we wel geleidelijk een aantal opklaringen en kwam de zon dus toch nog even tevoorschijn. Vanavond en vannacht zijn er wat bredere opklaringen. Het is rustig met een zwakke zuidoostenwind en het kwik zakt naar 8 tot 10 graden. En morgen hebben we in eerste instantie flinke zonnige perioden, maar zien we geleidelijk wel de bewolking weer toenemen vanuit het zuidwesten. Dit is in eerste instantie hogere bewolking, maar uiteindelijk wordt in de loop van de middag de bewolking steeds dikker. Het wordt nog wel 14 à 15 graden bij een matige zuidoostenwind. In de avond gaat het regenen en dat luidt een verandering in vanaf volgende week naar herfstachtig weer. Elke dag krijgen we te maken met neerslag in de vorm van buien en dat kunnen ook wel eens pittige buien worden, soms met onweer. En een krachtige zuidwestenwind bij maximumtemperaturen van 15 à 16 graden. En tot zover deze Zeeland Nu. We gaan zo meteen verder met het weekoverzicht van het nieuws in Zeeland. Tot zometeen.